Jelle Malais. Wees welkom in de taxi. Dank u, dank u. En de taxirit moet gaan naar... De kinesist, alsjeblieft. Oké, geen probleem. En waar zit jij eens juist? En dat is het Nieuwkerk. Ja, er is werk aan de winkel, hè. Ja. Vertel. Zwaar val gehad eigenlijk. Tweede koers van het seizoen. Argentinië. Ja, in Argentinië. Op mijn gezicht eigenlijk. Rechts, ja. Jij moet gidsen, hè. En... Op je gezicht gevallen? Ja, tand verloren. 3 breuken in het gezicht, neus gebroken. Oh my god. Dus, zeg maar, er valt niet zoveel meer aan te zien eigenlijk, eerlijk gezegd. Nee, het is heel goed genezen, maar het is inwendig. Hè. En ook, ik weet nu de impact van een tand te verliezen. En ja, ze moeten er hard aan werken. En ja, ik heb al 4-5 keer bij een tandarts gezeten. Ja. En telkens, die positie van je mond wordt eigenlijk veranderd. En welke tand was het die je verloren bent? Die? Ah ja. Ja. En er staat nu een prothese in, zou ik zeggen. Ja, het zijn 3 prothesetanden. Is het de zwaarste van uit je carrière geweest? Ja. Ik denk gewoon een hoofd dat iets delicaat is. Dat je dat eigenlijk heel goed moet verzorgen en dat je echt voorzichtig moet zijn. In het begin dacht ik ook, want ik heb niet veel last. Maar achter een week of twee kreeg ik hoofdpijnen en dit en dat. Dus... Alles zat vast? Ja. Met uitstralingen naar je hoofd dan? Ja. Dus de nek, het was eigenlijk whiplash-achtig. Herinnert je het je nog wel in de zin van hoe dat juist gebeurd is en dan daarna? Het enige dat ik nog me herinner is eigenlijk dat ik mij aan het corrigeren was voor iemand die viel voor me. Dat is eigenlijk het enige dat ik me nog herinner. En dan kwam ik wakker in de ambulance. Maar dan heb ik wel nog verhalen van de dokter, die wel een beetje rap is. Ja? Het eerste moment dacht ik van, of riep ik naar hem, ik ga wel doorheen. Mijn gezicht vol bloed. Dus, maar dat mocht niet. Je zag ook rechtdoor. Je zag ook dat ik duizelig was. Het is toch een typisch fenomeen bij die coureurs. Wat is dat toch met die coureurs? Die zijn half dood en het eerste waar die aan het denken is, we moeten verder, waar is de fiets? Ja, het was zo, dat is het verhaal dat ik ook... Het eerste dat ik zei was, kreeg tot aan de aankomst en dan kijk ik me wat dat schade is. En zien we wel of dat niet lukt of wel lukt. Maar sowieso is het de beste beslissing geweest om naar het ziekenhuis te gaan. Jullie pijngrens is echt zoveel hoger dan bij een gewone mens. Dat is echt waanzin. Ja. Wat zijn dan nu de vooruitzichten of de plannen? Met welk schema houdt je rekening? Ik ben sinds 3 weken terug bij een trein. En ik heb me voorgenomen om in mei eigenlijk terug te koersen. Als het allemaal goed verloopt, nu tot halfweg april. Dat ik eigenlijk Giro een keer zou kunnen rijden. Normaal gezien is dat altijd mijn rustige periode, maar... En daar kijk ik er wel eens naar uit. Nu zou ik wel graag daar terug van start gaan, inderdaad. Ja, ik was zo, toen ik naar je aan het rijden was, uw eerlijst palmarès een beetje aan het overlopen. En je bent altijd elk jaar goed voor een mooie overwinning. Hè? Er zijn niet zoveel coureurs die dat kunnen zeggen, vind ik persoonlijk. Ja. Je hebt de rit in de Vuelta, dwars door Vlaanderen, Paris Tour. Omloop van het Houtland ook gewonnen en zo. Ja. Het zijn toch wel een paar mooie wedstrijden al bij geweest die je gewonnen hebt. Hè? Ja, ik zei altijd tegen de mensen, moesten ze dat zeggen voordat ik prof werd. Of het jaar dat ik prof werd, gaat die en die koers winnen. Waaronder ook rit in de Vuelta, dat ik direct mijn handtekening ging zetten. Ik weet, ik ben een karaktercoureur, hier is. En ik heb veel training nodig. Maar ik ben nooit de topper geweest. En ik niet dat ik dat ooit zal worden ook. Maar elk jaar bewijs ik wel van... Ja, om als niet-sprinter te doen, dan wil dat zeggen dat je ofwel de sterkste van de groep moet zijn, of je moet er van wegrijden. Dat wil zeggen dat je wel heel sterk moet zijn om een koers te kunnen winnen. Een sprinter kan rekenen gewoon op snelle benen en mee laten drijven. En wat ook moeilijk is, hè, voor alle duidelijkheid. Maar ik vind het soms nog moeilijker om er alleen van weg te rijden of mijn groepje te overleven. Dat is super hard te koersen, hè? Ja. Maar ja, ik ben iemand die... Ja, het zijn er veel die dat zijn, die echt tot zijn recht ging komen de vroegere jaren. Like nu wordt alles super gecontroleerd. Maar af en toe zijn er nog koersen dat er eigenlijk een misverstand gebeurt. En op die momenten sla ik soms wel een keer toe. En ik denk dat juist leuk is aan koers. Ja, ik ga meestal mijn koers winnen
had niemand verwacht. Of ja, het is altijd een prognose. Of iedereen stelt iets voorop. Ja. En ja, ik zie meestal een verrassing. Dus ja. Wat vind je de mooiste tot nu toe? Dwars door Vlaanderen. Ja. Waarom? Omdat dat gewoon voor één volk is. De start is in Roeselare. Dus je komt aan en je familie staat daar, al je vrienden staan daar. Dat is inderdaad voor mij de mooiste. En hij gaat het doen. Hij wint en gaat Teuns naar tweede. Wordt 1-2. Balaars wint en Teuns is tweede. Hoe zat dat nu ook met die rit in de Vuelta? Dus je wint de rit in de Vuelta, prachtige overwinning. En dan een geweldige ontlading bij u. Wat was er precies gebeurd? Dus ja, iedereen verwacht een massasprint. Ja. Maar ik zelf had echt drie ritten uitgepikt. En in de Vuelta, dat er mogelijkheid was tot aan de finishrein, ja, met een vroege vlucht. Een van die ritten was dat? En een van die ritten was dat. Maar die twee ritten ervoor had ik eigenlijk gevallen. Dus dat was de enige rit dat ik in mijn hoofd had. Ja, op de bus vragen ze wie gaat er in de aanval gaan. Het gaat toch niet lukken. Ze zeiden dat ook al op voorhand. En ja, dit en dat. Maar ik zei, ja, ik ga wel proberen. Ik ga de sprintersploegen zo lastig mogelijk maken. En ja, dat was ook gebeurd. Ik kan ook echt toegeleefd naar die Vuelta. En ik kan een grote verzet gestoon. En ja, inderdaad. Omdat de laatste 70 kilometer lichtdalend was. Met af en toe nog een klein lepje. Ah, zo, oké. En wat hadden we dan gestoken? 55,5. Hola, dat is inderdaad wel een stevig verzet. Dus dat bewijst ook dat ik er heel hard mee bezig was. Die ene rit. En ja, het is gelukt. Die naam, Speedy Wally, van waar komt dat eigenlijk? Wie heeft dat in het leven geroepen? Ik ben begonnen koersen door mijn onkel. Ja. En die Luc Wallace heeft ooit de Ronde van Asta gewonnen, maar is dan ziek geworden. En dat is altijd mijn trainer geweest. We hebben eigenlijk in 2010 onze laatste stage gedaan samen met mijn broer ook, die toen nog koerste. En daar heeft hij eigenlijk de naam Speedy Wally en Fast Janzarelli op de wereld gebracht, zou ik maar zeggen. En dat is overgenomen door al mijn supporters en bestaat ook een spandoek van. En voor mij is dat super emotioneel wel, omdat dat verhaal erachter zit. Ja. Dus het prachtigste moment is, in Hoogleden was hij zwaar ziek toen ik derde werd op WK. Ja. Ja. En toen stond hij te schreeuwen voor het podium te winnen. Ja, natuurlijk. Ja, en dat ik toen zei tegen hem, waarom moet je winnen? Het is toch een mooie prestatie dat je gedaan hebt. Maar zegt hij, je beseft niet wat je gedaan hebt. Ja. En nu begin ik dat wel zo stelletjes aan te realiseren van, ja, terwijl het was toch Gilbert? Gilbert en Johnny Meersman, ja. Dus het zijn wel twee toppers ook. Ja. Zeg, en je hebt ook een passage in de biografie van Peter Sagan? Dat is inderdaad ook een eer voor mij. Ja. Maar ja, het was ook een koerszak vorig jaar eigenlijk. Was in Roubaix? Ja. Sagan heeft eigenlijk zijn stuur recht gezet tegen mijn achterwiel. Ah, serieus? Ja. Dat is de reden waarom ik erin sta. Oké. Okay. Dus hij zei, wow man, wat van een kunstenaar moet dan zijn. Dus ja, met zijn voorwiel duwt hij eigenlijk en ondertussen om zijn stuur recht te krijgen. Ja. En dat, man toch? Dat is ook het eerste dat ik dacht, wat een... Ja, we zitten hier nu constant tegen mijn achterwiel te rijden. En toen vloekte ik ook van, wat doe je nu? Ja, ik was echt kapot en ik voelde wel dat er iets in zat. Ja, die man zijn ook naar de finish erin, maar ik voelde dat ik echt kapot was. En ja, toen heb ik ook gevloekt op hem. En we hebben erover gesproken nu in Argentinië. Ja? Ik heb zijn boek gevraagd met een handtekening. Voor mij is dat ook een mooie geschiedenis. Dat is natuurlijk wel beter zeggen. Ja, het. We zijn aangekomen. Ja. Praktijk Cura Salus. Inderdaad. Merci dat we mochten komen ophalen. Ja, zelf bedankt. In welke koers zien we terug? Ik hoop in Romandie. Romandie? En dan richting Giro, hoop ik. Merci, man. Ciao. Volgende keer. Yo, merci.